11e minuut extra tijd. Nog een keer zo'n verre. Wegkoppen. 7 Jamaican players in and around the area. Naar Pinnock toe. On the bounce, hoofs it high into the sky, into the area. Bal weg. Afgelopen. Afgelopen. Curaçao gaat naar het WK. Curaçao have done it! Wat een verhaal. Wat een verhaal. Curaçao naar het WK. The Blue Wave is heading to the World Cup! Vanaf Mambo Beach, Ella's lunchbreak. Dolfijn FM, turn on the beach. Dolfijn FM. Ik ben Ella en dit is de lunchbreak op Curaçao en Bonaire. Het is de 6e van oktober en het zal je niet ontgaan zijn dat de mannen van Dick Advocaat weer op het eiland zijn. Er worden aankomende 2 weken 2 wedstrijden gespeeld. Eerst tegen Jamaica en daarna wacht Trinidad. Het geloof op deelname aan het WK is groot op het eiland. Curaçao, een eiland met iets meer dan 150.000 bewoners. Een eiland met een droom. Meedoen aan het WK voetbal in de zomer van 2026. Doordat het grootste voetbaltoernooi van de wereld wordt georganiseerd door buurlanden Mexico, Amerika en Canada, zijn die landen al zeker van deelname en komen er extra startplaatsen vrij voor Zuid-Amerikaanse landen. Ook wordt het deelnemersveld uitgebreid van 32 naar 48 landen. En dus ruikt Curaçao haar kans. Ze zetten hoog in. Er moet een grote, bekende Nederlandse voetbaltrainer naar het eiland komen om het onmogelijke mogelijk te gaan maken. Ik wou een grote naam hebben als bondscoach die perspectief bracht dat behalen van WK mogelijk zou zijn. Dus vandaar een grote naam. Dus Bert van Marwijk had ik als eerste. Bert zei nee, ik ben met pensioen. Ron Jans, weet ik, die is gevraagd. Ik dacht dat Bert van Marwijk gevraagd was. En een hele groep mensen is gevraagd. En op Dick is niemand gekomen. En Dick belde zelf via zijn zaakwaarnemer, Robert Pot, zoon van Cor, belde 3 dagen later. Gilbert, ik heb begrepen dat jullie op zoek zijn naar een bondscoach. Ik ben beschikbaar, want ik wist niet dat hij beschikbaar was. Dat zou te maken kunnen hebben, eventueel wellicht misschien met zijn leeftijd. Dat ze dachten, die niet meer. Maar uiteindelijk hebben ze geïnformeerd in Nederland. Toen zeiden ze, ja, maar de advocaat die staat nog met beide benen midden in de modder. Dus die kan je gewoon bellen. Dus in eerste instantie hebben ze ook andere trainers ook nog geprobeerd, maar die wilden op een of andere reden niet. Nou, ik ook niet. Nou, pas na een half jaar, toen ze lieten zien dat ze op organisatorisch gebied een stap hadden gemaakt, wilden we wel erin stappen. Kees en ik maken nog steeds grapjes. Dick, ja, je was derde keuze, je was niet de eerste keuze. En Dick is als 4e of 5e keus of 6e keus is hij gevraagd. Kijk nagaan hoeveelste keus wij zijn. Toen we hier kwamen was er een slechte verlichting, er was geen kunstgras, er waren geen borden, er waren geen sponsors, er was niks. Ik heb verhalen gehoord over per 4 naar een of ander eiland vliegen op de dag van de wedstrijd. Tijdens de wedstrijd dat spelers nog binnen kwamen lopen van het vliegveld af. Problemen met betalingen van vliegtickets, hotels, de jongens zelf voorschieten. Eerst moeten de zaken geregeld worden, de spelers moeten betaald worden, dat is het belangrijkste. En we willen dat er structureel een organisatie komt die zorgt ervoor dat we niet meer die misstanden krijgen. Nou, dat hebben ze heel hard aan gewerkt. Dat ziet er allemaal nu goed uit en het zijn allemaal professionals. Als je ziet hoe ze trainen, hoe ze bezig zijn met elkaar. Nee, er is wel iets veranderd. En dat iets wordt gedaan door Attilay Oesloe, de grote man van touroperator en vliegtuigmaatschappij Corendon. Hij committeert zich aan de droom van Curaçao en wordt financieel de belangrijkste partner. Daarnaast ontzorgt hij de nationale ploeg door ook de vliegtickets en het verblijf voor zijn rekening te nemen. Dick Advocaat heeft natuurlijk een enorme historie. Hè? Wat die man bereikt heeft is gewoon uniek. En zo iemand met zo'n ervaring naar Curaçao halen, ja, dat is gewoon een droomscenario was dat. Ik ben ook 3 keer bij de onderhandeling geweest. Het was niet makkelijk om Dick Advocaat hier te krijgen, zeg maar. Wij hebben gezegd, joh, zolang jij er bent, zijn wij er. Wij regelen alles eromheen. En dat vond hij heel belangrijk. Ik hou van Curaçao en ik heb een liefde voor Curaçao. Ik woon hier. En hoe leuk zou het zijn, kleinste eiland van de wereld, dat hij naar de WK gaat.
Dat op mijn cv staat straks, dat ik daar bijgedragen heb, ja, dat vind ik echt veel belangrijker dan dit hotel bijvoorbeeld. Naast zijn persoonlijke redenen om als belangrijkste partner op te treden, zit er ook een zakelijk belang aan vast. Zo verwacht Oesloe dat het aanzien van het eiland zal veranderen als plaatsing voor het WK lukt. Nu is in Amerika Curaçao Island next to Aruba. Dan wordt het straks Aruba Island next to Curaçao. Dat gaat hem worden. Het hele Curaçao vaart daar goed bij natuurlijk. Er is een Turks gezegde. Als je iemand 40 keer gek zegt, dan is hij ook gek, weet je? En als je 40 keer zegt van we gaan naar WK, ja, dan ga je ook naar de WK. Nu de financiële steun en de randzaken geregeld zijn, stapt advocaat in. Met rechterhand Cor Pot, perschef Kees Jansma en keeperstrainer Raymond Mulder doet de staf van Curaçao Haags aan. Je ligt op de grond en dan kom je pas en dan pas. Ik las een stuk toen we hier aankwamen dat de witte pensionaden zijn zakken kwamen vullen. En zo ben ik ook de persconferentie begonnen. En jullie zullen merken dat het niet zo is. Vind ik wel begrijpelijk. Dat is meestal toch wel de eerste gedachte. Maar daar zijn ze wel van afgegaan. Ja, het geld hebben we niet meer nodig. Het gaat erom dat we het ongelooflijk leuk vinden om het te doen. Wij zijn nog liefhebbers. En Dick is helemaal een enorme liefhebber. Ik heb nog wel meer hobby's, maar dat is op een gegeven moment toch gaan aanslaan bij die spelersgroep. We komen hier niet op vakantie te vieren en dat doen we ook niet. Dus dat is ook echt geen flauwekul, het is hier geen straf. Maar dan wordt hier gewoon zoals bij Nederlands elftal volgens het vast schema gewerkt. En heel langzaamaan zijn we gaan presteren. En dat wordt natuurlijk herkend door mensen. Zo kwalificeert Curaçao zich onder leiding van advocaat voor de Gold Cup. Vergelijkbaar met het EK voetbal in Nederland. Als Kees Jansma praat over een vast schema, zoals bij het Nederlands elftal, moet je wel weten dat het op Curaçao net even anders gaat. Nou, ik moet zeker wennen aan een aantal omstandigheden. Maar ja, dat vinden de spelersgroep vindt dat traditie. Ja, dat willen ze houden. Nou, zolang ze presteren, heb ik daar geen problemen mee. Nou hebben we een bus met geen ramen. Dus, en daar staat ook muziek, er staat kei en kaart. En als we langs rijden, dan zien die mensen wie we zijn. En dan beginnen ze al te dansen. Nou, ik ben niet zo danser, maar het is wel allemaal leuk om te zien, laat ik het zo zeggen. Wij zijn een beetje gewend van onze cultuur, dat we onze bus hebben. En dat is gewoon een bus die we al jarenlang hebben. Dat is gewoon een vibe die wij hebben als ploeg zijnde, als nationale team. En dat voelden we als ploeg een beetje, dat langzamerhand kwam er een nieuwe bus met foto's erop. Een hele mooie bus, maar waarvan we natuurlijk altijd wel in zullen gaan rijden. Maar ik denk dat is gewoon wie wij zijn. En uiteindelijk ging ik dan met de trainer praten en dat snapte hij ook wel. En daarom vind ik het ook een super trainer dat hij ons ook geeft. En dat hij dan ook van ons terugkrijgt. En ja, dat is heel goed. Dat is een hele goede samenwerking. Ja, wat heeft het voor zin om het tegenovergestelde te doen? Als de resultaten niet goed zouden zijn geweest, zou ik het misschien wel gedaan hebben. Maar daar was eigenlijk geen reden toe, want ze geven zich echt 100% gedurende de wedstrijd. Nou, dat vraag je. De jongen houden van die bus. Waarom? Van de muziek en die opening. Dick is natuurlijk wat ouder en zijn assistent Cor is ook wat ouder. Ja. Mag de muziek dan ook hard? Vandaag hebben we gezegd, hij gaat die speaker uit af. Wanneer we beginnen, hij zegt, maak de muziek uit, maak de muziek uit. Wanneer hier achter dansen de mensen. Oké, het is een dansvloer. Ja, dansvloer, ja. Oké. Je moet niet groot zijn voor die bus, hè? Nee. En wat is dit dan? Dit is een pannenkoeken. Dat heb je er zelf in gedaan? Ja. Als Curaçao het WK haalt, gaat jouw bus dan mee? Als dat kan, ja hoor. En jij ook? Waar veel randzaken gelukkig gelijk blijven, verandert er op het veld wel veel. Advocaat presteert met Curaçao en dat maakt de keuze voor een groep twijfelaars, voetballers die vanwege hun dubbele nationaliteit mogen uitkomen voor Curaçao,
Maar dat tot dan toe niet gedaan hebben, makkelijk. Nou ja, veel met de jongens praten en dan helpen de resultaten ook mee. Vanaf het begin hebben we uitstekende wedstrijden gespeeld. We begonnen al met een trainingskamp in Turkije wat heel goed liep. Ja, en dan kan je ze sturen. Nou, tussentijd zijn er ook nog een aantal andere spelers bijgekomen. Die hebben de selectie beter gemaakt. Ja, nou, daar moet je nu van gaan profiteren. Chong erbij, Bazoer erbij, Obispo erbij, Sonchance erbij. Maar die zagen natuurlijk ook dat het elftal draaide als een tierenlier qua resultaten. Dus toen kwamen ze wel. Voor de buitenwereld is Advocaat een trainer van de oude stempel. Strak, misschien wat nors, maar wel gedreven en met natuurlijk gezag. Op papier lijkt dat te gaan botsen met de losse Caribische sfeer op Curaçao. Maar in werkelijkheid gebeurt het tegenovergestelde. Juist in dat contrast ontstaat de kracht. Hier is natuurlijk de harde voetbalwereld gewend. En dan kom je hier en het is gewoon een hele andere omgeving. Als je ziet hoe die spelers met elkaar omgaan, iedere morgen met elkaar knuffelen en hoe dat allemaal gaat, dat is zo mooi om te zien. Zie je dan ook een andere Dick dan die je kent? Ja, zeker. Ik heb Dick natuurlijk meegemaakt aan de harde hond. Ook in Rusland en in andere landen. Maar hij is hier meer mens. Hij is hier leuker? Ja, hij vindt hem weer leuker, zeker ja. Hij vindt dit echt oprecht geweldig. En dat is het ook. Je moet oppassen dat je niet te veel te romantisch doet en overdreven doet. Maar voor ons om deze gasten mee te maken is het wel een beetje een cadeautje hoor. In de, wat noemde jij het ook weer? De herfst van je leven. Mooi hè? Ja. Nou ja, Cor had het over de harde hond in Rusland. Hij heeft de gave om mensen te inspireren en te motiveren. En niet helemaal onbelangrijk, om de poppetjes simpelweg op de juiste positie te zetten. En het is zijn leven, het is zijn alles. Hij zou niet zonder kunnen. Dus dat ga ik niet doen. Curaçao ga ik niet doen. Moet niet in denken. Ja, uiteindelijk zitten we wat zoveelste jaren hier. En hij krijgt wat belangstelling van iedereen. Kan je nagaan. Dick is een autoriteit, hij heeft een grote naam. Hij heeft heel veel prijzen gewonnen. Is een winnaartype. Nou, dat hebben ze wel nodig hier zo. Dus ik denk dat dat voor Curaçao een enorme match is geweest om Dick hier te krijgen. Ik denk om zo'n trainer te mogen hebben die zoveel heeft meegemaakt, moet ik zeggen, zoveel prijzen heeft gepakt eigenlijk. Dat een eer moet zijn voor ons als kleine eiland om zo'n mooie trainer te kunnen hebben. 1, 2, 3. Pam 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 pam. Dit is Ramfi, entertainer en voetbalcommentator op het eiland. En naar eigen zeggen redelijk succesvol. En van 1980 was ik omroeper van het jaar 81, 82, 83, 84, 85, 86 niet, want ik heb voorhanden van radio, 87 in Radio Curaçao, 88 in Radio Caribe en 90 bij Z26. Ik gebruik die maar van Zorro. Z26. Ramfi loopt dus al wat jaren mee en kent het Caribische voetbal goed. Hij is gecharmeerd van Dick Advocaat. Ook als de nationale ploeg van Curaçao zich niet plaatst voor het WK, wil hij een ereplaats voor Advocaat. Ja, want Dick Advocaat is de man die Curaçao nu bezig houdt. Met plezier, met alles. Dus als we geen Dick Advocaat had, net als Patrick Kluivert wordt. Dus we moeten dankbaar zijn, want als je niet dankbaar bent, kan je nooit gelukkig zijn. Begrijp je? Jazeker. En dat is het, dat Dick Advocaat heeft het werk al gedaan. Binnen enkele minuten gaan we met de wedstrijd Jamaica tegen Curaçao. En dat is de grote man. De grote man van de elftal, Curaçao's elftal. Dick Advocaat. Dick Advocaat. Hier in Curaçao. Om Curaçao naar de WK te brengen. Ja, natuurlijk doe je mee. Dat is een gewoonte. Als je in België komt, dan moet je iedereen een hand geven. In Nederland is dat ook niet. Je zegt hoi en dan ga je zitten. Maar hier krijg je van iedereen een huk. Wat warmbloediger allemaal. Ja, dat zeker. Nou, voor de wedstrijd is het ook al de materiaalman die neemt een korte speech vanuit het geloof.
en dan doen de spelers goed mee en daarna doet de aanvoerder nog iets, ja, dan gaan de deuren gaan er bijna uit. Dus dan moet je maar aan de buitenkant gaan staan. Dan weet je niet wat je hoort. Ja, en dan zie je eigenlijk iets wat we allemaal nog nooit hebben gezien. En dan in het begin sta je daar een beetje verwonderlijk naar te kijken. Maar elke keer opnieuw is het die groep die ons laat verbazen en tegen elkaar laat zeggen van wauw. Het is ongekend hoe deze jongens met elkaar omgaan. Elke dag weer en in het gebed of in de kleedkamer. Alles is met elkaar. Eén team, één gedachte. Ja, en ik moet eerlijk zeggen, ik heb dat in 10 jaar betaald voetbal nog nooit eerder meegemaakt. En als u Dick moet geloven, heeft hij dat in 50 jaar betaald voetbal nog nooit eerder meegemaakt. Dit is geen normaal traject, dit is een spirituele reis. En tijdens die reis gaan er dingen gebeuren die normaal niet gebeuren. Maar ik heb er vertrouwen in. Ik zal mijn hele netwerk in beweging zetten om het mogelijk te maken. En hij heeft daarin geloofd. Wij hebben vertrouwen in elkaar. Hij heeft vertrouwen in mij, ik heb vertrouwen in hem. En basis voor mij is vertrouwen. Als er vertrouwen is, dan kan je heen en nader bewegen. Dus zodoende. Het geloof speelt een belangrijke rol in de nationale ploeg. De geestelijk leider van het elftal is Kenji Goré. Hij neemt vaak het voortouw in het gebed. Voetbal is a part of who I am, but it's not all of who I am. En dat is echt what God has taught me in my life so far. It's a bigger purpose to why you're here. You know, so I really focus on the bigger purpose, and I know that we can do it, and that's why I'm focused on also that everybody's excited, everybody's happy. I know that that's how we get our superpower. Dus dat is het. Zoals ik zei heb ik een gast in de studio. Hij komt een tv-special opnemen op het eiland. Helemaal uit Nederland is hier Jim van der Del. Welkom. Ja, goedemiddag. Leuk dat je er bent. Nou ja, dankjewel dat ik mag komen. En waarom ben je Dick Advocaat laat Curaçao swingen. En dat merk je ook op de tribunes. Amper een jaar voor de aanstelling van de Hagenaar zaten er enkele honderden mensen op de tribune. Nu is de topwedstrijd tegen Jamaica al dagen voor de aftrap uitverkocht. Er wordt heel veel gebeld. Al helemaal op een gegeven moment hadden wij de laatste kaarten. Uiteindelijk was het helemaal uitverkocht en waren de laatste tickets dus verkrijgbaar via radio van Fijn FM en de social media. Dus iedereen schakelde massaal naar ons om nog zo'n ticket te krijgen. Ja, je merkt zeker dat mensen heel graag een ticket willen. In alle groepschats ook. Je hebt heel veel van die groepschats op Curaçao. Of durf te vragen op Facebook. Waar dan berichtjes in worden gestuurd van zijn er nog tickets ergens, want ik wil heel graag gaan. De belangstelling voor wat Advocaat met Curaçao presteert wordt ook bij de lokale media groter. Dat blijkt wel als je kijkt naar de persconferentie in de aanloop naar Jamaica, hier in het Spelershotel. Waarom eigenlijk geen aanvallen of geen spelers wat steeds en een speel en verdedigen? Noem jij dan even een aanvallend ingestelde speler die wij nog erbij kunnen halen? Siwas bijvoorbeeld. Nee, dat is een buitenspeler. Dat is geen middenvelder. Is een vriendje van je? De man die zojuist de discussie aanging met Advocaat is Karel Ruiter, Curaçao-watcher van mediabedrijf Extra. Hij praat in zijn tv-programma dagelijks over de droom van het eiland. Bijvoorbeeld gisteren had ik een interview met Al Jazeera. We zijn wereldwijd nu met ons land. Ze zeggen dat het is onmogelijk. Ze stellen vragen over onze voetbalgeschiedenis, ons voetbal hier op het eiland. Zijn we voetbalfans? Ze willen alles weten. En dat is mede gebeurd door wat Dick Advocaat aan het doen is. De laatste training voor Curaçao-Jamaica breekt aan. Een uitverkocht huis lonkt. 10.000 supporters zullen de ploeg steunen. Tijdens de laatste training loop ik Kees Bouwman tegen het lijf. Hij is 11 jaar geleden geëmigreerd naar Curaçao en sinds die tijd volgt hij de nationale ploeg. Hij raakt niet uitgepraat over de sfeer tijdens de wedstrijden van Curaçao. De sfeer, vergelijk het met ik ben zelf bijvoorbeeld aanwezig geweest
EK-finale in München in 1988. En nou ja, die gekte die toen heerste en met name toen het Nederlands elftal dus terugkwam. Ja, fijn, de Amsterdamse grachten die kunnen we ook allemaal nog wel voor de geest halen. Nou ja, daar kun je het een beetje mee vergelijken. Het is niet te vergelijken met andere ploegen. En ik heb toch heel wat ploegen en landen gedaan. Het was veel afstandelijker dan dit. God, universum, hoe je het ook wil noemen, werkt tot nu toe mee. Want Curaçao is de enige ploeg die 2 thuiswedstrijden achter elkaar speelt. In de hele reeks, iedereen speelt uit thuis. Wij hebben 2 thuiswedstrijden achter elkaar. En wij zijn ook de enige ploeg die op nationale dag van Curaçao tegen onze sterkste tegenstander speelt, Jamaica, morgenavond. Dus dat is geen toeval. Dat is geen toeval. Hogere krachten. Zo is dat. En die zijn echt aanwezig. Een beetje verliefd, ik ben een beetje verliefd. De dag van de wedstrijd tegen Jamaica breekt aan. Commentator Ramfi kan niet wachten. Maar voordat hij mag beginnen aan het grote werk, moet hij eerst nog een andere opdracht vervullen. De supporters naar het stadion krijgen. Worden je buren nou nooit gek van je? Ja. Oh. Kijk. Ja. Ze kennen jou, hè? Ja, kijk. Ik heb gezegd wanneer het ging. Ja. Daar, kijk. Allemaal. Ja, maar het stadion is daar. Ze gaan Ja, allemaal de andere kant op. Ze gaan niet naar rechts en daarna naar het stadion. Oh, gelukkig. En kijk, aan deze kant zie je niet de mensen, want nu ze gaan naar het stadion. Oké. Just over 150,000 people at last accounting. They are certainly underdogs on a global stage, but they have improved by leaps and bounds over the past decade, and they have every chance of doing it this time around. For Jamaica, also the quality and depth of their squad. Kijk, we hebben hier een bijgeloof. Het heet Blaus. Blaus betekent, het is vanaf kleins dan leer je dat. En dan als baby krijg je het op je lichaam. Een stuk blauw is voor de protection, dat is goed gedaan, het is bijgelopen hè? En daarom juist. En jij beschermt de ploeg? Ja, precies, dat is hem. Dat en de supporters? Ja, dat is hem, ja, dat is hem. Kijk, we geloven in energie. Wat je in de universe steekt, dat komt terug naar je. Dus gewoon lekker positief blijven. Ook als soms het minder goed gaat, gewoon lekker door blijven bijten, dat is het zo. Hoe ga je naar het WK als jullie naar het WK gaan? Want dan moet je wel een schepje erbovenop doen, hè? Ja, nee, maar broer, ik heb al gezegd, als we naar de WK halen, gewoon auto verkopen, dingen verkopen, tickets kopen, gewoon gaan. En het is mooi om mee te maken, denk ik. Alles moet wijken voor het WK? Ja, zeker weten. We moeten het halen gewoon. Voy Utanara directamente por detrás de la Pantera Negra, aquí lo alto, a través de Radio Irún, el solo del pueblo, atacando Corzón, el pase de May, buscando un compañero, tengo tira, esta tira, ¡gol! ¡Tiembla la tierra! Corzón 1, Jamaica 0. Acá el uno delante, Corzón no vaya ataque. El Diego tira, el otro tira, aguanta buena de otro. ¡Gol! ¡Gol! ¡Ay, we gaan naar de World Cup! ¡Vaya! ¡Ya! ¡Dios está grande! ¡Dios está grande! Toen we wonnen van Jamaica, toen werd de afloop in de middenstip geroepen door de aanvoerder. En toen werd er wat gezegd, weet je, opschreeuwen van we gaan voor onze droom en zo. Ja, dan kijk ik opzij en dan zie ik die grote tranen in zijn ogen, want dat vind ik echt geweldig. Want deze jongens zijn niet zo goed. Er zijn veel betere voetballers in de wereld. Maar qua instelling zijn ze heel moeilijk te kloppen.
Onze droom komt zo dichtbij, jongens. Het is hier. We moeten het met beide handen grijpen en ervoor gaan. Yes! Op dat moment, Leandro spreekt daar de groep toe vanuit het hart. Puur vanuit het hart, puur vanuit de emotie. Dick is veel emotioneler dan een hoop mensen denken. Ik denk dat hij toch voelt wat wij zeg maar, op dit moment aan het doen zijn. En ja, dat was gewoon voor mij ook een breekpunt, dat hij echt met ons meeleeft. En ja, dat haal je niet altijd meteen uit iemand. Ik bedoel, iedereen heeft een zwakke kant van hem. En iedereen elke man die wil zich stoer opstellen. Maar uiteindelijk dan komt die gevoelige kant wel naar buiten. En dat heb ik afgelopen wedstrijd gezien. Ja, dat kwam eigenlijk dat... ik weet begon, want ze vroegen iedereen te komen, hè. Dus ja, dus ik moest er ook bij staan. En als je de vreugde ziet bij een goal, dat heb ik nog nooit van mijn leven meegemaakt. Nou heb ik sowieso op mijn leeftijd al vrij snel de neiging om een traantje te laten, moet ik eerlijk zijn. De 2-0 overwinning zet het eiland in vuur en vlam. Curaçao staat nu bovenaan in Pool B. Hoop verandert in geloof. En het verlangen naar maakt plaats voor vertrouwen in. De droom is zeker groot. Het is heel groot. Ik denk dat Antillianen altijd ook het gevoel hebben van... we kunnen het wel, maar we krijgen nooit de kans om het te laten zien. En nu hebben we de kans om het te laten zien. Als we morgen winnen, nou, dan gaan we pas de goede richting op. Maar zowel Jamaica, zowel Trinidad, dat zou je zien, dat zijn gewoon uitstekende ploegen. Maar ik denk gewoon van, dat heb ik ooit tegen de spelersgroep gezegd, om zoiets mee te maken, dan maak je normaal gesproken maar 1 keer in je leven mee. En als je dan zo dichtbij bent met 3 wedstrijden te gaan, want daar gaat het om, hè, 3 wedstrijden. 3 wedstrijden bepalen of we naar de WK gaan of niet. Nou ja, dan lopen toch de palen eruit. Na Jamaica is Trinidad en Tobago, de ploeg van Manchester United-icoon Dwight Yorke, de volgende tegenstander. Het vertrouwen bij Curaçao is groot, alleen na 90 minuten moet de ploeg van Advocaat wel genoegen nemen met een punt. Het speelt gelijk, het wordt 1-1. Na afloop is de pers in mineur. Jamaica wint wel en is zodoende weer groepshoofd in Pool B. We moeten nu niet gaan denken, omdat het al zo lang goed gaat, dat alles goed kan blijven gaan. Dat hopen we wel, dat hopen we nog lang vol te houden. Maar zo makkelijk is het niet. Ik bedoel, deze hebben jongens, wat ik in het begin zei, een aantal spelers van miljoenen. Hè? En wij hebben een aantal spelers die bij de KKD nog niet eens spelen. En we presteren dit. Nou, dat vind ik echt van de groep geweldig. Dus we kunnen wel kritisch gaan kijken en alles kritisch analyseren. Nee, ze hebben keihard gewerkt om tot het resultaat te komen. We zijn nog steeds ongeslagen. Laten we daar nou eens een keer van uitgaan. En niet alles vanuit het negativisme bekijken, want dat is niet reëel naar die groep toe. Nou Kees, daar ben ik wel even bij. Ja. Ondanks de neergeslagen journalisten is Advocaat tevreden. Hij is nog altijd ongeslagen met Curaçao en heeft alles nog in eigen hand. In de komende interlandperiode wachten 2 cruciale uitwedstrijden. Eerst tegen Bermuda en daarna tegen concurrent Jamaica. De wedstrijd op Bermuda wint Curaçao met grote cijfers. Het wordt 7-0. Als concurrent Jamaica op bezoek bij Trinidad en Tobago in de slotminuten een overwinning uit handen geeft, reist Curaçao als koploper van Pool B naar Jamaica voor de laatste en allesbeslissende wedstrijd. Goedenavond. Dick Advocaat mist dinsdag de cruciale WK-kwalificatiewedstrijd met Curaçao tegen Jamaica. De 78-jarige Hagenaar moet de cruciale wedstrijd waarin duidelijk wordt of het eiland zich plaatst voor het WK wegens familieomstandigheden aan zich voorbij laten gaan. Het is een heel moeilijke beslissing om de jongens hier te moeten verlaten, zegt Advocaat in een statement. Maar familie is belangrijker dan voetbal. En zo gaat Curaçao de belangrijkste wedstrijd uit de geschiedenis van het eiland in zonder de architect van hun succes. Assistenttrainers Cor Pot en Dien Goré nemen het roer over en proberen het vuur van het eiland brandend te houden. Het gaat toch wel om familiedingen. En
ja, daar moet je gewoon respect voor hebben. En dat is een keuze en wij respecteren de keuze van de trainer. En we hebben alleen maar een extra boost gekregen om voor de trainer te zorgen dat we kwalificeren. En dat moet gebeuren hier, in Kingston, Jamaica. Het land dat enkele weken geleden nog is getroffen door een orkaan, Melissa. De afstand tot het rampgebied, ten westen van het eiland, is meer dan 200 kilometer. En het stadion blijft daardoor bespaard. De wedstrijd kan gewoon gespeeld worden hier in Kingston. De laatste training voor de belangrijkste wedstrijd uit de geschiedenis van Curaçao breekt aan. En kort voor die training staat geestelijk leider Kenji Goree stil bij een Bijbels verhaal. You know, it reminds me of the story in the Bible with David and Goliath. You know, David was a shepherd boy, you know, looking after the sheep, and God had a plan to make him king, but he had to go defeat Goliath. We've gone through such a process, and now we are, you know, we're going from shepherd boy to king, you know, and that's the story that keeps being reminded in my heart and in my mind. This is gonna be massive. This is huge. This is the biggest game of my career. The biggest game of history. We zijn uiteindelijk hier bij het stadion. Ik zie hier heel veel mensen, dus het gaat sowieso een mooie potje worden. Maar ik ben ervan overtuigd dat het gaat lukken, broer. Volg ons, morgen feestje op Curaçao. Over. Hij raakt eerst de bal. Geen strafschop. Hoeveel geluk kun je hebben? 11e minuut extra tijd. Nog een keer zo'n verre. Wegkoppen. 7 Jamaican players in and around the area. Naar Pinnock toe. On the bounce, hoofs it high into the sky, into the area. Bal weg. Afgelopen. Afgelopen. Curaçao gaat naar het WK. Curaçao have done it. Wat een verhaal. Wat een verhaal. Curaçao naar het WK. The Blue Wave is heading to the World Cup. Morgenochtend een Kia Sportage te koop. 16.000 gulden, kom maar, neem me mee zoals het is. Korsom is die Mabu! Wow, I've got no words. I'm so proud of the boys. I can't breathe, I can't function, you know. This is a dream come true. Ik hou eigenlijk alleen maar. We hebben iets gedaan. Maar ja, we hebben gewoon geschiedenis geschreven. Het kleinste eiland die naar WK gaat. Je ziet dat iedereen hier is blij. De eiland is blij. Ja, ik heb geen woorden. We saw that it was hard, it was tough, but we fought to the end. It was like Goliath today, 35,000 people against us. But we showed character, we showed determination, and we ended up getting the win, and we're going to the World Cup. We are going to the World Cup. Klein Curaçao, the smallest country to ever go to the World Cup. We are going to the World Cup. Yeah! We hebben het gehaald. Curaçao naar de WK, we hebben hard gewerkt en nu staan we hier, jongen. Nu staan we hier! Niet het geld en ook niet de grote namen, maar het geloof, de teamspirit, de liefde en de passie zorgen voor dit eindresultaat. Een prachtige reis brengt Curaçao naar het WK. Een reis waar onderweg hoop langzaam verandert in overtuiging en waar twijfel plaats maakt voor vertrouwen. Wat ooit een droom was, is nu werkelijkheid geworden. Curaçao schrijft geschiedenis, als kleinste land ooit, naar een WK. En aan het roer staat de 78-jarige Dick Advocaat uit Den Haag. En met de kennis van nu wordt hij de oudste bondscoach ooit op een WK. En die man laat zien dat onmogelijke dingen
mogelijk gemaakt kunnen worden. Staan we dan in het koude Nederland na een prachtig mooi avontuur. Helaas voor u stopte dat iets eerder vanwege privéomstandigheden. Hoe gaat het daar nu mee? Ja, allemaal prima. Het was een beetje voorbarig voor mij, maar ik ben blij dat ik het toch gedaan heb. Toch naar huis. En dan lijkt het me wel een rare gewaarwording om in Den Haag naar de wedstrijd te kijken. Ja, dat klopt. Het begon om 2 uur 's nachts en het was om 5 uur afgelopen. Maar ja, dat waren natuurlijk geweldige momenten. Hartstikke bedankt. Gaat je goed, joh.